Ayo, Hosanna, Kolo Kumisama. Hey, Hosanna, Papa, Hosanna, Hosanna. Chantons gloire, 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 gloire.
yekotombola yo yondondima agneau de Dieu ezali yo Yesu na yekotombola yo Yesu andimaki nyonso mpona nga mama akufela ngai te papa akufela ngai te ami moko tandimaki ekulusu me yo ndondima ekulusu yo ndondima nyonso omema masumu na nga ondima kokotisa nga na trône ya grâce ngai yo nabengamaki te ngai yo naponamaki te me akoza ngolu oyo nazwa na ekulusu voici yango wana Seigneur naye kotombola yo yo ndotombwama bomboi nanga eza mpona yo bomboi nanga eza mpona yo natombola kaka yo mosusu azali te eyawe nza yo ndotombwama Yesu tombwama Yesu tombwama Yesu tombwama nzambe andima nyonso mpona biso toye kotombola yo Seigneur l'agneau de Dieu c'est toi oh Seigneur Jésus Abraham azalaki capable Moïse akufela peuple ya Israël te me yo ndondimaki kosangisa biso eyawe nzambe yo ndotombwama na yo yo ndotombwama Seigneur yo ndotombwama oza nzambe malamu oza nzambe bikamwa yo ndotombwama haleluya matondo na yo kolo kona bolamu bwayo ofungoli bikuke bwayo opesi biso nzela yako kotana emana yo kosimba motema na yo biso tobyanga makike topona makipete ngolu na yo esali kati na biso ebuke felo ya bokamwali epesi biso eloka pembeni ya kembona iyanano yo nani azalo kola yo nani akosunga loko iyo biso yo misweto kwami likolo tokotatola monene iyo nano yo nani azalo kola yo nani akosunga loko iyo biso yo misweto kwami likolo tokotatola monene na yo nakombona yo nzambe seko na seko yo kumama nakombona yo nzambe seko na seko yo kumama nzambo ya tombolaka pe mokili ekangi na kokamwa ofungoli nzela ya seko na matambe na yo tozwi esengoka tya motema lisungi
Emokie gangina kokamwa ufungoli vera ya sepo na matambe na yotoswi esengo kata motema isungiro yesila kate nani yazalo kolayo nanya kosungalo iye misoyo miswete mwami ikwelo tukutatola monene iye nandoyo nani yazalo kolayo nanya kosungaloko iye misoyo miswete mwami ikwelo tukutatola monene nayo. Oui, sois béni Adonai. Sois béni, qui peut aider comme toi, Seigneur. Qui peut nous secourir comme toi. Qui peut élever comme toi, Adonai. Qui peut pardonner comme toi, éternel Dieu. Qui peut changer la vie des hommes. Qui peut changer la vie des femmes comme toi. Si ce n'est que toi qui es Dieu. Toi qui as changé la vie de cet homme qu'on appelait le fou de Gadara. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tu es capable de changer nos vies, Seigneur. Tu es capable de changer nos habits. Tu es capable de changer nos mentalités. Tu es capable de changer nos cœurs. Oui, les hommes, Seigneur, ils ne peuvent changer que les habits. Les hommes peuvent changer des chaussures. Les hommes peuvent changer des maisons. Les hommes peuvent changer des véhicules. Mais le cœur de l'homme, il n'y a que toi qui peux changer. Le cœur de l'homme, c'est toi qui peux changer. Voilà pourquoi tu as dit dans ta parole que le cœur du roi est dans ta main. C'est toi qui peux glisser cela comme un courant d'eau. Partout toi tu vis. Voilà pourquoi nous sommes là ce soir. Nous voulons que tu puisses rafraîchir encore nos cœurs, nos âmes, ainsi que nos esprits. Parle-nous, Seigneur. Nous voulons t'écouter. Parce que ta parole nous donne la vie. Ta parole restaure. Ta parole donne de la joie. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Amen. Alléluia. Amen. Nous sommes bénis encore ce soir. We zijn nogmaals gezegend Parce que Dieu nous a fait grâce dat God ons de genade heeft gedaan d'être dans sa présence. om in zijn aanwezigheid te zijn. La Bible dit qu'il soit heureux De Bijbel zegt gelukkig. celui que l'Éternel a admis dans sa présence. Gelukkig hij die de Heer geaccepteerd heeft in zijn tegenwoordigheid. Il y a des places où si nous voulons entrer, ça va demander des audiences. Sommige plekken om heen te gaan moeten wij een afspraak hebben. Ça va demander des titres, We moeten een bepaalde titel hebben. des Een connaissances. bepaalde naam en functie hebben. Mais devant notre Dieu, Maar voor onze God, il nous dit venez vous tous, hij zegt kom allen, sans exception, zonder uitzondering. sans regarder votre race, Zonder naar de ras te kijken, de origine, uitskleur. étude, statut. Il ne regarde pas ce que nous sommes. Hij Il a kijkt dit niet venez naar à wie moi we vous zijn, wij tous, zeggen kom naar mij af. qui êtes chargés Die et qui moe êtes zijn en fatigués. overbelast zijn. Moi je vous donnerai Ik du zal jullie repos. vrede geven, C'est devant cet homme-là que nous rust sommes. geven. Het Ce is soir. voor deze man dat wij staan. Et il est capable de nous donner En hij is in staat. et de faire de nous ce qu'il veut. Hij is in staat om van ons te maken wat hij wil. Alléluia. Comme nous avons dit, Zoals wij gezegd hebben, c'est une période où Dieu a voulu
We zijn in een tijd dat God gewild heeft, dans sa souveraineté, in zijn soevereiniteit, que nous puissions écouter les femmes et les hommes. dat wij naar vrouwen en mannen gaan luisteren. Alléluia. Parce que nous croyons que Dieu peut utiliser même un animal. Want wij geloven dat God zelfs een dier kan gebruiken. Alléluia. Amen. Alobisa même punda pour qu'il puisse parler à un homme. En laat dieren praten. Alors pourquoi pas Dieu ne peut pas utiliser un Waarom kan homme God niet een man gebruiken? si c'est lui qui est le créateur de toutes Hij die de choses. schepper is van alles. Et notre soeur qui va nous prêcher, Onze zuster die gaat prediken. écoutez seulement ce que Dieu a mis dans sa bouche. Luister naar wat God in haar mond gezet heeft. Parce que mon papa m'a dit, Wat mijn vader zei, l'apôtre Tambulkoki, apostel Tambulkoki il zei. m'avait appelé un jour. Hij heeft hem op een dag gebeld Il m'a demandé, en hij vroeg, est-ce que tu connais une femme qui s'appelle Yvette? ken je een vrouw, Yvette? Elle est à l'église. Zij is bij jullie in de kerk. Elle a dit, c'est ma fille. Ze zei, het is mijn dochter. Depuis Kinshasa, Sinds Kinshasa, c'est ma fille. het is mijn dochter. Et j'ai dit à papa, Hij zei tegen de oui, elle est à de vader, l'église. want zij is wel in de kerk. Elle continue à œuvrer. En ze Et dient ce nog soir, steeds de nous voulons Heer. recevoir En vandaag willen wij notre bien-aimée, onze geliefde la sœur Yvette. zuster Yvette Alléluia. Amen. Na pamboli lisusu nzambe kopesa ngai opportunité mokolo na lelo mpona kotelema lisukati na oyo esika. Amen. Ik zeg de Heer voor de opportuniteit om hier nog te staan. Vraiment natondisami na esengo. Ik ben echt blij. Parce que nzambe aza fidèle na bapromese na ye. Want God is trouw in zijn belofte. Lolenge Bible elobi ete il dit une chose et il dit un mot et les choses arrivent. Zoals de Bijbel zegt van hij zegt iets en het komt tot Alobaki werkelijkheid. seulement un mot pour la vie na ngai. Hij had alleen maar één woord Et gezegd voor maintenant mijn je commence leven. à voir des choses, ça commence à venir. En nu begrijp je dat dingen beginnen Ezo ya te komen. moko moko e malembe malembe. Ze beginnen te komen langzamerhand. Alors na kosenga na mama Alpha akosala prière avant que na banda tokota na prédication na biso. Atika moma ona maboko na nzambe. Éternel et Dieu, Dieu Tout-Puissant, Père, dans le nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, les noms au-dessus de tout nom, les noms par lesquels tout genou fléchisse et toute langue confesse que tu es le Seigneur des Seigneurs, Yahweh. Seigneur, nous sommes là pour toi, à toi, Christ, le roi immortel, le roi véritable, Seigneur. Père, nous confions ces moments de la parole entre tes puissantes et saintes mains. Seigneur, la Bible dit que c'est poussé par le Saint-Esprit, Yahweh, que les hommes ont parlé de la part de Dieu, Yahweh. Seigneur, nous confions ces moments de la parole entre tes puissantes et saintes mains. Nous confions, Seigneur, l'oratrice entre tes puissantes et saintes mains, qui soit conduite par ton Esprit Saint, qui soit guidée par ton Esprit Saint, qu'elle disparaisse et que le Saint-Esprit parle à travers d'elle, que le Saint-Esprit a fait sortir des oracles, Seigneur, que nous entendons les oracles de l'Éternel ce soir, Yahweh. Père, nous voulons t'écouter et laisse que cette parole, Seigneur, prenne place, Yahweh, dans nos cœurs, Seigneur. Que cette parole d'aujourd'hui nous instruise encore, Seigneur. Que cette parole, Seigneur, nous sommes prêts à recevoir. Je confie le cœur de tout et chacun de tes puissantes et saintes mains, Seigneur. Que nous sommes tous disponibles à écouter ta parole, oh Dieu. Car nous avons besoin de ta parole. C'est là notre nourriture, Seigneur. Père, nous te rendons grâce pour tout ce qui va se passer dans ces lieux-ci, Yahweh. Que toute la gloire, l'honneur te revient. Toi, le Dieu Tout-Puissant, par le nom puissant du Seigneur Jésus-Christ, que nous avons ainsi prié. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobeteli Yesu maboko. Lipota na nzambe esengo ezali. Soki esengo ezali tobeti milolo na kombo. Parce que ezali esengo lelo. Vandaag is een blije dag.
Ik verzeker je, het is een blije dag. Ik weet wat ik zeg. Dat ik hier mag staan en met jullie deze thema herstelling kan delen. Parce que ezali eloko moko mutu nyonso azali kusatendre na yango. Want het is iets dat iedereen verwacht. Ezali eloko moko mutu nyonso aza na posa na yango kati na bomoi. Het is iets dat iedereen nodig heeft in zijn leven. Thème na biso tozo continuer nango ezali tozo parler sur la restauration. Onze thema gaat over de herstelling. Oyo papa na biso amemaki biso kati na Ezekiel 37. Door deze thema heeft onze vader ons gebracht in Ezekiel 37. Yango ezali verset principal ou clé oyo apesaki biso pona kokota kati na restauration. Dat is de sleutelvers die hij gegeven had. Bien-aimé dans le Seigneur, comment na verset osoko meditango bande bandeli kino na suka. Als je deze vers gaat mediteren van begin tot einde, dan zal je de grootheid van God begrijpen. Geliefde, ik verzeker je, die tijd was de tijdperk van Ezekiel. Maar nu, het gaat niet meer om Ezekiel. Maar nu is onze tijdperk. God ziet jou en ziet mij. In Efai. Na période otozo leka ya restauration. In de tijd die we heen gaan van herstelling. De dag van vandaag moest Yvette naar voren komen en profiteren. Het is niet door mijn eigen kracht. Het is niet door haar gedachten. Ze hadden niet eens verwacht. Maar God is zijn troon. Hij keek en zag dat deze woensdag dat haar dochter Yvette daar moest staan. Om te profiteren voor de beenderen die doden zijn. Zij moest Yvette nemen voor de berg naar de berg brengen. En haar in het dal brengen. En haar de beenderen laten zien. En haar de macht geven. En haar de macht geven. Om boven die benen te profiteren. Geliefde, ik sta nu hier in deze plek. Ik heb instructies dat God mij gegeven heeft. Zodat ik kan profiteren boven de beenderen. Zodat ik woorden kan uitspreken. Zodat het leven kan krijgen. Zodat er een grote leven kan worden in het rijk. Zodat er een grote leven kan worden in het rijk. Zodat er een grote leven kan worden in het rijk. Zodat er een grote leven kan worden in de hele wereld. Laten we applaudisseren voor de Heer. Sans plus tarder, toko senga ndeko moko atangela biso na Jean, na livre ya Jean. We vragen iemand om voor ons te lezen in het boek van Johannes. Jean 11 verset 1 à 14. Johannes 11 vers 1 ndeko tot oyo en azwi met atangi na 14. lombangu s'il vous plaît. Johannes hoofdstuk 11 vers. Jean 11 verset 1 à 14. Vers 1 tot en Jean met 11, 14. verset 1 à 14, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Il y avait un homme malade, Lazare de Béthanie, village de Marie et de Marthe, sa sœur. C'était cette Marie qui oignit de parfum le Seigneur et qui lui essuya le pied avec ses cheveux. Et c'était son frère Lazare qui était malade. Les sœurs envoyèrent dire à Jésus, Seigneur, voici, celui que tu aimes est malade. Après avoir entendu cela, Jésus dit, cette maladie n'est point à la mort, mais elle est pour la gloire de Dieu, afin que le Fils de Dieu soit glorifié par elle. Or, Jésus aimait Marthe et sa sœur et Lazare. Lorsque donc ils eurent appris, il apprit que Lazare était malade, il resta 2 jours encore dans le lieu où il était. Et il dit ensuite aux disciples, retournons à Judée. Les disciples lui dirent, Rabbi, les Juifs tout récemment cherchaient à te lapider, et tu retournes à Judée, en Judée. Jésus répondit, n'y a-t-il pas 12 heures au jour? Si quelqu'un marche pendant les jours, il ne bronche point.
parce qu'il voit la lumière de ce monde. Mais si quelqu'un marche pendant la nuit, il bronche, parce que la lumière n'est pas en lui. Verset, jusqu'au verset 14. Verset 11. Après cela, il leur dit, Lazare, notre ami, dort, mais je vais le réveiller. Les disciples lui disent, Seigneur, s'il dort, il sera guéri. Jésus avait parlé de sa mort, mais il crut qu'il parlait de l'assoupissement du sommeil. Alors Jésus leur dit ouvertement, Lazare est mort. La parole de Dieu. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Geliefde in de Heer, thème na biso ya journée ya lelo, het thema van vandaag ezali la restauration avec Jésus. de herstelling met Jezus. Bien-aimé, pose à la restaurer. Geliefde, om hersteld te Esengeli worden, na yo okangama na Yesu Masiya. moet je zich hechten met Jezus Pour en Christus. recevoir restauration na ndaku na oto na bomoi na Om yo. de herstelling te ontvangen in je Esengeli huis of Yesu je nde leven, ayakati na yo. moet Jezus Ou in jou Yesu komen. akota makambu na yo. Of Jezus moet jou Afin que yo voor je zaken recevoir zorgen. meilleure Zodat je restauration. de ware herstelling kan Soki Yesu krijgen. azali te restauration malongi eza Zonder te. Jezus is er geen herstelling. Soki Yesu azali te restauration mpe eza te. Zonder Jezus is er geen herstelling. Le seul moto apesaka restauration ya solo. De enige persoon die de ware herstelling Oyo kan akoki geven. kozwa mokufi ya sekwisi. De enige persoon die een dode tot leven kan brengen. Oyo akoki kozwa mikwa ekauka apesi bomoi. De enige die de beenderen weer tot leven kan brengen. Ezali kaka Yesu Is Masiya. alleen Jezus Christus. Bien-aimé dans le Seigneur, komona libota oyo bazalaki kati na pasi na motema na bango. Geliefde, als je kijkt naar deze gezin, ze hadden bayebaki pijn. kobungisa oyo ezalaki ndeko na bango mobali. Ze waren hun broeder kwijt. Kasi base konfiaki epai ya Yesu Masiya. Maar ze hadden hun vertrouwen in Jezus gezet. Ntango batindeli Yesu maloba ete mokamaradi na yo oyo yo olingaka. Wanneer ze gezegd hadden tot Jezus dat de vriend die je zo lief Ki ye heeft, azali maladi. dat hij ziek was. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu atake ye Nzambe, Jezus als God, ayebaki suka ya likambo wana. hij wist het einde van het probleem. Ayebaki suka ya maladi wana. Hij wist het einde van de ziekte. Yango anosaki directement mpo bayekoli ke ninga na biso Lazare alali pongi. Daarom zei hij gelijk tegen de discipelen dat de Lazarus niet dood is, maar hij slaapt. Abengi liwa na kombo apongi mpo ayebaki ete akolamuka. Hij noemde dood slaap, omdat hij wist dat hij weer tot wakker zou worden. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde in de Heer. tala ntango Yesu ayokaki sango wana epuis azwaki mokano ete ye aya kati na esika wana ya matanga. Kijk wat er gebeurd was toen Jezus dat hoorde en de beslissing nam om daarheen te gaan. Kokoma Yesu akomaki nde esika restauration ekotaki na kati ya Toen libota. hij daar arriveerde, daar kwam de herstelling. Mais Dat soki gezicht. batindelaka Yesu maloba te. Maar als Jezus, als ze niet iemand hadden gestuurd om Hoe hem soki tegen basi Jezus te konfiaka epai ya Yesu zeggen, te. of als ze geen vertrouwen in Jezus hadden balingaki gezet, baperdre ndeko na bango pour di bon. dan waren ze hun broeder kwijt. Epuis mawa elingaki kokota na kati ya libota. En de verdriet, de droevigheid zou in het gezin komen. balingaki komona ye lisusu te. Dan hadden ze hem niet meer gezien. Mais ntango bamonaki ete bakomi na problème devant un fait accompli, Maar toen ze zagen dat ze een probleem hadden, esengelaki na bango baluka Yesu Masiya. dan moesten ze Jezus gaan zoeken. Yesu aye. Jezus kwam. Tokotanga lisusu tokosaute verset 15, 16, 17, 18 tokokende mbamoko na 19. We gaan 19 lezen nu. Toujours Jean 11. 11, Johannes 11 vers 19. 19 à 26. Beaucoup de Juifs étaient venus vers Marthe et Marie pour les consoler de la mort de leur frère. Lorsque Marthe apprit que Jésus arrivait, elle alla au-devant de lui, tandis que Marie se tenait assise à la maison. Marthe dit à Jésus, « Seigneur, si tu eusses été ici, mon frère ne serait pas mort. Mais maintenant même, je sais que tout ce que tu demanderas à Dieu, Dieu te l'accordera. » Jésus lui dit, « Ton frère ressuscitera. » Je sais, lui répondit Marthe, qu'il ressuscitera à la résurrection au dernier jour. Jésus lui dit, je suis la résurrection et la vie. Amen. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu cela?
La parole de Dieu. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, crois seulement ce que Dieu te dit. Geliefde, geloof alleen wat de Heer tot jou zegt. Kotiaka tembela makambo ya Nzambe te. Ga niet twijfelen in wat God zegt. Ntango Yesu akomaki kati na oyo esika ezalaki solution totale na kati Wanneer ya Jezus libota. daar arriveerde, was de Ezalaki oplossing. restauration totale na Het kati was ya de libota. totale herstelling in dat gezin. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde in de Heer. ntango mosusu bapasi ekomelaka biso, Soms problemen komen in ons esengeli leven. na biso toyeba ete bapasi mosusu Nzambe moto apermetaka. Maar wij moeten begrijpen, sommige dingen gebeuren in ons leven wat Nzambe God dat soki toestaat. apermetre likambo eya na bomoi na ye, Wanneer God iets toestaat in eza je na leven, but quelconque. dan heeft het een bepaalde doel. Soki apermetre likambo eya na vie na yo, Als Hij toestaat dat iets in je leven gebeurt, Nzambe aza na plan merveilleux mpo na dan heeft bomoi na God yo. een wonderbaarlijke plan voor je leven. Alors pendant yo ozwi likambo wana, Dus wanneer je een probleem krijgt, mpo likambo wana ekomeli, of wanneer iets gebeurt in je leven, esengeli na yo otikala toujours na se ya makolo ya Yesu dan Masiya. moet je altijd onder de voeten van Jezus Esengeli na blijven. yo ozala fidèle na bainstruction na Dan yo. moet je altijd trouw zijn in zijn instructies. Esengeli na yo ozala toujours kati na présence Dan na moet je ye. altijd in zijn aanwezigheid verblijven. Koyimayima te, Ga niet mopperen. kolelalela Ga te, niet huilen. kolukaluka te. Ga niet andere Pamba te dingen ntango yo zoeken. ozolukaluka, Want wanneer je andere dingen zoekt, ofrene ye mwa ye ya dan eza hou te. je hem tegen. Dan kan hij niet naar je toe komen. Ntango ye azalaki koyapa ya au secours, Wanneer hij naar hun toe ging, amoni yo ozolukaluka, maar wanneer hij naar jou toe komt, dan ziet je overal zoeken, dan zal hij staan. aotelema azotala yo, Hij atika zal wana blijven nolukaluka. staan en zal je laten doen waar je mee bezig was. akotika wana nolelalela. Hij zal je laten huilen. ti ntango yo kocomprendre ke oui eza volonté ya Nzambe, Totdat je zal beseffen dat is de wil van God. esengeli na ngai nafukama nabanda koadore En dat ik op mijn knieën moet gaan en hem moet aanbidden. o esengeli na ngai naluka ye napusa na pembeni na ye, Of dat ik moet hem gaan zoeken en dichter bij hem nafanda komen. kimia natika ye asala. Wanneer je begrijpt dat ik moet stil blijven en hem laten werken. wana omona Yesu akoya, Het is op dat moment dat Jezus naar jou toe zal komen. Het is op dat moment dat hij in jou wana zal komona komen. kokota na ndako na Het is ye, op dat moment dat hij in jouw huis mpe zal komen. akosala oyo En hij zal doen wat hij wil. akorestaure oyo Hij ebebaki, zal herstellen wat kapot was. akosekusa oyo Hij ekufa, zal weer tot leven brengen wat dood was. akolamusa mikwa oyo Hij ekawuka. zal de beenderen weer tot leven brengen. Oh bien-aimé dans le Seigneur, nalingaka version mingi ya Ezekiel 37. Geliefd, ik hou van deze vers van Parce que Ezekiel. ntango nazotala Hoofdstuk mikwa oyo 37. ekawuka, Want wanneer ik kijk naar de beenderen die dood omona zijn. talaka na télévision baolakisa information, Soms kijk ik via het nieuws naar na nieuws. mboka moko songolo guerre ezali, In een bepaalde land er is oorlog. ou guerre elekaka, Of er is een landoorlog geweest. omona bazolakisa bato bakufa kala mikwa ese ekawuka misuni esila Je etikaka ziet mikwa ya allerlei panzana. botten van de mensen die sikoyo overgebleven imagine zijn. mikwa wana bible bina biso ezalaki ebele. Denk nu even na, die beenderen. In de Nakati ya Bijbel zijn waren vallei. heel veel in een dal. batuno sikoyo eske mikwa oyo ekoki kozonga en vie. En iemand die komt je en dan vragen ze naar je, zullen deze beenderen weer bien-aimé dans le herleven? Seigneur ezaka nzambe Geliefde in de Heer, alleen God kan zulke dingen doen. komona monene boye akamata mikwa wana alatisa yango mosuni. De zo'n grootheid, zo'n wonderen zien, dat beenderen weer een vlees krijgen. mpe ndenge ezalaki ebele motu ezalaki ya kote loboko ezalaki ya kote nyonso eya esangana ekoma mutu. En dat zijn heel veel, en ze waren met heel veel, dus de hoofd was ergens anders en de handen ergens anders, maar ze kwamen weer bij elkaar en ze mpe werden mens. aloba na yo ke napesi yo bokonzi likolo nango profetise. En dat hij tegen jou zei, ik geef je de macht daarover, profeteer boven. maloba kaka maloba ya pamba. Alleen maar woorden. ozwi jamais ke nazwa oyo nasangisa te obandi kaka koloba yango moko ebandi Maar kosala. je gaat niet van, ik ga dit doen, ik ga dit bij elkaar brengen. Nee, maar je spreekt alleen maar woorden uit. soki natangi version nakomi place wana etroublaka motu na ngai. Als ik naar deze vers kijk, dan word ik een beetje... miracle Het raakt lolenge mij nini aan. wana. Wat een wonder is dat. nzambe na biso aza malamu bien. Onze God is goed. alors esengeli na geliefde. biso tozala fidèle mpo na Dus nzambe wij wana. moeten trouw zijn esengeli na biso tegenover ntango deze nyonso God. tobengaka nzambe wana na bandako Wij na moeten biso. elke keer deze God aanroepen in onze leven. totikala toujours na nzela na ye. Wij moeten altijd zijn weg ata lelo volgen. otengamaki mwa Ook mokili al vandaag ging me je yeba de ete verkeerde esengeli na yo kant op. ozonga na nzela ozala Maar fidèle weet epai ya dat jij Nzambe moet wana. terugkeren en Nzambe trouw wana zijn akondanaka tegen
met deze God. Deze God veroordeelt aza niet. wana mpo akondane te Hij is er niet om ons te veroordelen. aza wana mpo atuka yo to bien akanga yo quelque part na Hij is er prison niet om jou pijn te doen of ergens gevangen te zetten. aza na mpo arestore yo Maar onze God is er om jou te herstellen. En wie herstelt hij? azorestore baoyo baza fidele Hij herstelt mensen die trouw zijn aan azorestore hem. baoyo bazolinga kopusana pembeni Hij herstelt mensen die dichter bij hem willen komen. azorestore baoyo bazoluka ye Hij herstelt mensen die op zoek zijn baoyo naar baza na hem. posa na ye akota kati na Mensen die bango willen dat hij, in nde wana ye akoya dat hij koti kati na ye bij hun komt. Dan pas zal hij naar hun akoti asali mosala oyo ya Hij zal naar hun gaan en zijn werk gaan doen. tokokende lisusu kaka na Jean 11 Nog steeds in Johannes 11. tokotanga verset 37 jusqu'à 41 We lezen vers 37 tot en met 41. Jean 11, 37 à 41, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Et quelques-uns d'entre eux dirent, lui qui a ouvert les yeux de l'aveugle, ne pouvait-il pas faire aussi que cet homme ne mourût point? Jésus, frémissant de nouveau en lui-même, se rendit au sépulcre. C'était une grotte et une pierre était placée devant. Jésus dit, ôtez la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, il sent déjà, car il y a 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Ils ôtèrent donc la pierre. Ils ôtèrent donc la pierre. En Jezus sloeg de ogen. Et Jésus leva. Sorry. Ils ôtèrent donc la pierre et Jésus leva les yeux vers le haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. La parole de Dieu. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, soki likambo ekomeli yo Geliefde, wanneer problemen komen, lolenge papa yo shauta kote ya biso dimanche zoals papa Josja zondags ke eza na zei, baninga mosusu ya bonjour er zijn sommige vrienden zijn ntango alleen maar bamoni in de likambo goede ekomeli dagen. yo Wanneer je problemen krijgt, bazongi nsima dan gaan ze bonjour achteruit. esili Dan mais is- ntango oza na bamoyen Maar wanneer je geld ntango hebt, oza na biloko ya bien wanneer je goede oyo dingen hebt, bayebi ke bakosepela dat ze weten, ze zullen blij bakoprofite zijn, nango ze zullen daarvan bakomi bami ya krijgen, iets van krijgen, bonjour dan zijn ze de vrienden. bapusani pembeni na Dan yo komen ze dicht mais bij ntango jou. okomi devant likambo Maar wanneer je voor een probleem okomi staat, kolela je begint te huilen. ozoluka nani akopesa yo Je bent op zoek solution naar wie je de oplossing ozoluka kan nani geven. akosunga Je yo bent op zoek naar wie je kaka kan bango wana helpen. babendani pembeni Hun zullen opzij basundoli gaan. oyo moko luka Ze zullen solution na jou yo alleen laten voor nakolela na yo zelf uit. etali yo Zoek het zelf et uit. surtout soki osambelaka Vooral als je okweli een mpenza biedt, vrai libabe dan heb je echt mpo een bakoloba probleem. oh me ye Want asambelaka ze zullen zeggen, zij biedt alexaka toch? ntango na ye kaka na Zij priere biedt toch? vi na ye kaka na église Ze gaat altijd naar de surtout kerk. ivete bayebi ye mercredi nyonso Vooral azalaka na Yvette, ze église weten woensdag gaat naar de vendredi ye kerk. wana akeveye Vrijdag ze gaat naar het asala nachtdienst. boye kaka priere Ze doet alles in Azongisa boye gebed. kaka Ze doet prière. alles. Mais ntango Alles nyonso is alleen azolela in lela gebed, maar ze ziet te ntango huilen. nyonso kaka Ze baproblème heeft altijd problemen. ntango nyonso kaka yo wana o malade Ze is altijd ebongo ziek. nzambe na ye osala te Hij zal haar Sika God dan sambela niet nde solo te werken. Misschien biedt zij niet in de waarheid. en tout cas mitala malamu Ze moet zichzelf naar batindaka o zichzelf mitala kijken. Ze vraagt ondire jullie bango zeggen, bazomona kijk eza goed kati naar na ngai yango jezelf. baotindango mitala Alsof ze ziet wat er in mij is. alors bien aimé soki oza na bonzambe te Geliefde, als jij God niet hebt olobi oyoka makambo wana en je wil luisteren wat olobi anderen olanda zeggen. baningana oyo babengani baninga ya bonjour Je wil de ander, de vrienden volgen die slechte vrienden zijn. obungi nzela Dan ga je de verkeerde weg. esengeli na yo otikala toujours fidèle na Dus je nzambe moet altijd trouw oyo zijn met azali je God. ami fidèle Hij die de oyo trouwe vriend is. atikaka te Hij die ons nooit tala laat. lazare Kijk naar oyo azalaki Lazarus. ami ya jésus Hij die christ vriend van Jezus yesu na Christus was. mosika oyoki sango Jezus moningano ver azobela hoorde dat zijn vriend ziek esengelaki was. bakontinue nzela Dus ze moesten doorgaan mais met die arretaki weg. nzela oyo ifale bakende Hij stopte met de weg mpo waar hij heen azela moest. mokolo yango un fait accompli ekokisama mpo akosala likambo esengelaki asala Hij stopte, hij ging niet verder. Hij wachtte op die dag zodat hij kan doen wat hij moest doen. ye wana abengami ami fidèle En dat is hij, Oya hij tika de ware kamoto te. vriend. Hij die ons nooit ata na laat. ntango ya pasi Zelfs in de ata na ntango esengo tijden, zelfs in de blije
momenten. Yesu aza toujours fidèle. Jezus is altijd Aza trouw. toujours malamu. Hij is altijd goed. Asungaka ntango nyonso. Hij helpt altijd. Na butu na moi. Dag en nacht. Na tongo na pokwa. Dag en nacht. Aza toujours wana. Hij is er Mais altijd. bami oyo ya bonjour. Maar de vrienden van goede Bango dagen, bazalaka ntango bamoni ozwi quelque hun chose. zijn er alleen wanneer je Bango iets hebt. bazalaka ntango bamoni omwa eloko moko boye ekozala mpo na profit na bango. Hun zijn er alleen maar wanneer je iets hebt gekregen. Wanneer je niets hebt, babendani na bango. dan gaan ze weg. Soki ozwi kaka likambo Wanneer je problemen obeti hebt, lisolo wanneer je ook iets okomisi hebt, jean mokeri dan lachen ze opesa je uit. mokongo boye badepuye yo Wanneer je weggaat, dan obaluka lachen boye ze je uit. balobi Dan spreken ze over osala mwa jou. erreur mokie Wanneer je kleine batie fout yo maakt, contre mur dan zetten ze mais je yesu na biso oyo tozolanda yesu oyo tozosalela oyo arestoraka oyo asalisaka mikwa epanzana oyo alatisaka mikwa misuni Hij die ye vlees atikaka geeft in de te beenderen. Hij Ye aboyaka laat moto ons te. nooit. Hij stuurt ons nooit weg. ayaka ntango nyonso tobelela Hij komt altijd wanneer we hem Yesu aza aanroepen. malamu. Jezus is goed. bien aimé dans le seigneur yesu azongaki Geliefde in de Heer, Jezus azongi elongo na bayekoli na ye terug met zijn discipelen. alobi tokende kotala moninga lazare kuna Hij atiki zei, biso laten we naar Lazarus gaan. pendant ke bazalaki kozonga Terwijl zij heen gingen, ntango bakomaki kati na wana esika toen ze daar aankwamen, bien aimé dans le seigneur bible elobi na biso na verset 37 jusqu'à 41 geliefde, de Bijbel zegt in vers 37 tot en met 41. yesu atelemaki Jezus stond op. maria ayokaki sango ke yesu aza libanda Toen Maria hoorde dat Jezus buiten was, akimaki mbangu na makolo ya yesu masiya ze ging naar akendaki Jezus. kolela Ze zat te mpo huilen. ayebaki ke ye nde solution Omdat hij wist mpo dat hij de ayebaki ke ye nde oplossing was. résurrection Hij wist dat hij de ayebaki ete opwekker was. lobiko ezali epai na Hij wist ye dat hij de genezing had. lobiko eza epa moto ya mokili te De redding had. eza pa En bato niemand baki kotala bango anders. te na Niet de ntango mensen die in de moto rouwperiode apesaka lobiko kwamen. ntango akomi Maar degene Maria die comprenaki. de redding bracht toen hij kwam. akimaki mbangu na makolo ya Maria yesu ging naar Jezus Christus. abandaki kolela Hij begon mpe te huilen. ezalaki nde moment restauration ebandaki En kati de na libota herstelling wana begon op dat moment in dat gezin. mais bien aimé dans le seigneur tala mokili ndenge eza Maar geliefde, kijk naar de wereld. juske bazalaki baza comprendre kati yesu azalaki na Kijk hoe de wereld is. tala bato bazalaki Tot op dat moment ze begrepen niet wie Jezus was. ye moto abondela mpo na baveugle bamona Hij die gebeden hadden voor de ekongo blinden en moninga blinden azalaki maladi zagen. azalaki wapi mpo abondela maladi En toen zijn vriend ziek was, wat was hij dan om voor hem te bidden? Kijk hoe de wereld denkt. Het is heel triest. aza deja wana me bazocomprendre te kaza wana Hij is er al, maar ze begrepen niet dat hij al daar was. résurrection eza na me bazocomprendre te ke résurrection eza De wana opwekking was er al, maar hun begrepen het niet. bazokritike ye aza wana Ze bekritiseerden hem terwijl hij daar was. yango bien aimé dans le seigneur kolanda ya mokili te Daarom, geliefde, luister Zo naar koza wat na de wereld probleem. zegt. Als je een probleem hebt, kota na chambre na yo ga naar je kamer. bondela nzambe Bid tot de Heer. kaka ndenge okotaki na kuku na kati ya chambre Zoals jij naar de kamer bent gegaan om te bidden, hij zal je daar ook emonani na miso ya beantwoorden. bato En mensen oleki zullen liboso het tatoli antwoord zien. En bakomi jij omitu zou asali nini getuigen. En de anderen zullen vragen, bakomi wat heeft omitu hij eza gedaan? ye Is hij dat? eza ngako Ja, ik ben eza het. nga iveti lelo na Ik temi na ben het, komoto Yvette. Ik sta eza hier nga te iveti lelo prediken. naza Ik nazosakola ben het, ik weet parce niet que eza na makasi na nga want het is niet door mijn te kracht. nakanaki yango te Ik had het niet nalingaki gedacht. mpe yango Ik te had het niet gewild. kasi na ngolu ya nzambe Maar door Gods ndenge genade. alobi mokona lelo nga na Daarom telema zei hij, ik sta hier. Daarom is hij gewild. Zodat ik hier kan staan. baaigle bazomona De baoyo baza na adelaar, vision die aigle zien het. bazomona mpe Mensen die de visie van adelaar hebben, Halleluja. zien het. o nzambe na pamboli opoza malamu God, ik dank u omdat parce u que goed bent. osali ngai oyo olingi Omdat u van mij heeft gemaakt okomisi wie nga ik lelo ben. ivete oyo olingi Vandaag heeft u van mij iets naza gemaakt lisusu die u heeft ivete oyo gewild. baseka Ik te ben niet meer de naza Yvette die lisusu mensen oyo hebben bandimisa uitgelachen. te Ik ben niet meer de Yvette die mensen bakoma hebben kotengelanga uitgelachen. badate na misapi Ze begonnen datum te mais lelo lezen. pourquoi tokomi 2013 Wanneer il faut nu ezala is akokisi mbula 2013, zij is mais nu deze bomokana wana leeftijd. yesu nanga aza na bomoi ayebeli oyo nini azoluka mpo Jezus na ngai leeft, hij weet wat hij voor yesu mij nanga wil ayebeli doen. eloko nini azosala mpo na vi na Jezus ngai weet wat hij doet voor mijn leven. nazobangela calendrier te Ik ben niet bang voor de nzambe nga kalender. nasambelaka atalaka De calendrier God die dient azalaka kijkt nde niet op de ntango kalender. ekoka Hij wacht po op ye de asala oyo tijd, alingi op kati de na juiste ngai tijd om te doen in nazovivre mijn la gloire na leven. ye Ik wil preuve age door eyebanaka zijn te glorie. soki natelemi bakopesanga age Als ik ergens sta, iedereen zal preuve de ne leeftijd eyebana geven. te aza
mama, niemand weet wie zij een moeder is, zijn kind, is zijn vriend, omdat hij in mij woont. Hij doet wat hij wil. Hij wacht op zijn juiste tijd om te doen wat hij beloofd heeft. Om Lazarus weer tot leven te brengen, hij wachtte op de tijd. Ook al sprak de wereld. Hij had voor de blinden gebeden, de blinden zagen. Waarom heeft hij niet voor zijn vriend gebeden? Oh, de wereld. Ze wisten niet dat het om de tijd ging. Jezus moet op de tijd wachten. Om te doen wat zijn vader hem voor gezonde had. En dat de glorie terug kon keren naar zijn vader. Hij doet niks zodat de wereld blij kan zijn. Maar hij doet zodat de vader blij kan zijn. Hij doet zodat de glorie kan keren naar de vader. Zoals bij mij. Ik ben voor de glorie van God. Ik werk zodat de glorie van God kan gaan. Ik leef zodat de glorie kan keren naar God. Niet door mijn kracht. Niet door mijn lengte. Niet door mijn grootheid. Ik ben niks. Ik ben niks. Jezus is boven alles. Jezus is het werken. Jezus is het lijden. Hij is mij aan het lijden. Ik leef door zijn glorie. Ik leef door zijn glorie. Geliefde, ik denk nog aan een tijd in Parijs. Ik was geopereerd. Ik geef vaak deze getuigenis. Het is iets gebleven in mijn hoofd. Ik moest een operatie krijgen. Vasculaire. Ik ging naar de operatiekamer. Dus voor de operatie moest iemand tekenen, want de operatie ging om het leven en de dood. En zij in Parijs had geen familie. Dus ze riep een vriendin om te komen tekenen. Ik zei teken, maar ik ga niet dood. Ze tekende. Om 8 uur in de ochtend ging ze de operatiekamer in. Ze begonnen met de operatie. Het laatste beeld die ze heeft was 8 uur. Wat daarna was gebeurd weet ze niet. Geliefde, ik herinner me nog om 3 uur 's nachts deed ik mijn ogen open en ik zei dankjewel Heer omdat ik wakker ben geworden. Wat daarvoor was gebeurd weet ik niet. Ik kreeg allerlei plastic in mijn tanden omdat ik mijn tong wil bijten. God is goed. Ik was al dood. Dus de plek waar ze was is de laatste plek waar wanneer de dokter in de ochtend komen, ze zien dat je nog niet bij bent gekomen, dan zeggen ze dat je dood bent. En dan gaat ze je begraven, is de plek waar ze was. Dus ze was al dood. Maar om 3 uur 's nachts, Yvette was weer tot leven. Ik deed mijn ogen open en zei dankjewel Heer omdat ik wakker ben geworden. En toen dacht ik van waarom heb ik dat gezegd? En toen het ochtend werd, hebben ze mij verteld wat er allemaal gebeurd was. Geliefd, als het in Congo was, dan was ze al begraven. Dus volgens de gezondheidszorg om 8 uur moest ze de operatie in en om 1 uur moest ze weer bijkomen. Maar om 1 uur 's middag was ze niet bijgekomen. Maar 3 uur 's'nachts. 3 uur 's'nachts. Dus ze was al dood. In Congo dan zetten ze in de rouw. Dan begraven ze je. God is goed geweest. Als ik tot leven ben gekomen, het is omdat hij een plan heeft. Als ik tot leven ben gekomen, omdat hij weet dat hij iets met mij wil doen. Vandaag leef ik. Vandaag sta ik hier op de prediken. Vandaag sta ik hier. Maar niemand weet dat Jezus grotere dingen gedaan heeft. Hij was een dode, maar weer tot leven gekomen.
Jezus is goed. A restauré vie na Hij ngai. heeft mijn leven hersteld. A kangoli Hij ngai. heeft mij A libéré ngai ba prison Hij spirituelle. heeft mij van alle geestelijke gevangenis bevrijd. Bien-aimé na kati ya prison. Geliefd in de gevangenis. Balande bakangi babi ba refoule De ngai. Nederlander wilde mij terugsturen. Nazalaki toujours fidèle epa Nzambe. Maar ik was nog steeds trouw. Nabi Seigneur que ta volonté soit. Ik zei, Heer, laat uw wil geschieden Soki zijn. olobaki na ngai na koya namona kaka olanda yango epuis nakota prison nazonga na ndenge ya prison que ta volonté soit. Als u mij gewild heeft dat ik naar Nederland kom en via de gevangenis weer terug gaat naar Congo, laat uw wil geschieden zijn. Mais nayebi ete ezalaki bongo te. Maar ik weet dat het niet zo ezalaki was. baintimidation ya diable. Het was alleen maar de Nzambe duivel. alobaki na ngai na koteya ana olanda. God zei, ik zal prediken Nzambe in alobaki na ngai Nederland. na kosalela ye ana God zei, ik zal hem dienen in het mais paai. sikoyo na sens uni. Maar waarom moet ik nu terugkeren naar natiki Congo? nzambe na ngai sala. Ik liet mijn God natelemi werken. nzambe na Ik ngai. riep mijn God aan. bien-aimé dans le Seigneur nzambe akonfondaki bango. Geliefde, God heeft het tegenovergesteld gedaan. dernier jour tosololi na moto adei te ver. De laatste dag dat zij met bato iemand, bazongisaka bato na Congo. met de mensen gesproken had, die mensen alobi na ngai madame terugsturen. nakoki yo te. Ze zei, mevrouw, je bent te sterk voor mij. dossier na yo eza très compliqué. Jouw dossier is te ingewikkeld. oyo ezali nango compliqué. Maar het was niet ingewikkeld. ezaka problème ya kozwa moto kotie na Het was alleen maar iemand in de ezaka vliegtuig problème ya en komema moto na ambassade terugsturen. basali ye laisser passer asimi nzela ke. Het was alleen maar iemand naar de ambassade brengen en een laissez-passer kregen en teruggaan. Want ze zei, hij zei het is ingewikkeld. Maar ik zei, ik vond het niet. Maar het was God. ezalaki te nzambe. Het was God. ayebaki te kazaki liboso ya nzambe. Hij wist niet dat hij met God te maken had. Dat hij voor ons was. God heeft mij aan God gemaakt. fete anniversaire na kati ya prison. Het is nog nooit gebeurd iemand een verjaardag krijgen in een gevangenis. directeur ya prison dispose mbongo bake kosomba soso libanda na basalade na De bajus directeur van de gevangenis heeft dingen laten kopen en dat gebracht in de gevangenis. po basepelisa mwana le roi des rois. Zodat het kind van de koning blij kon zijn. nazalaki n'importe qui te. Ze was niet zomaar yesu iemand. masiya mimonisaki kati na ngai. Jezus Christus heeft zich Père getoond in restauraki nga mij. na bima. En hij heeft mij ngai hersteld. oyo lelo naza liboso na Vandaag bino. sta ik voor nazo jullie. continue kozala na bino. Ik ben nog steeds naza met toujours jullie. na bino et yesu azo continue En kosala. Jezus blijft nog werken. oh nalingaka nzambe oyo. Ik hou van deze God. sans plus tarder tokotanga lisusu na Deutéronome 28 toyoka makambo nzambe azoyebisa biso soki olingi ozala béni ou opambwama na vie na yo esenge na yo observe bainstruction ya nzambe totangi na Deutéronome 28 verset 1 jusqu'à 2. We gaan Deuteronomium 28 vers 1 tot en met 2 lezen. 28 Verset 1 à 2. Deuteronomium 28 vers 1 tot en met 2. Je lis au nom du Seigneur. Amen. Amen. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel, ton Dieu, te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, ton Dieu. Amen. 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 Tobeteli liloba nzambe maboko. Laten we applaudisseren voor Gods woord. Dans le Seigneur ezali esengo mingi kozala obéissant liboso ya nzambe. Geliefd, het is heel goed gehoorzaam te zijn voor ezali de Heer. esengo mingi kotosa mibeko na nzambe. Het is goed om de wetten van God te gehoorzamen. okoloba na nga oui bible elobi l'esprit est bien disposé mais la chair est faible. Je mais kan soki olandi zeggen, chair okufi. De geest is gewillig, maar het lichaam is zwak. Maar als jij gaat doen wat het lichaam wil, dan ga je dood. opesaka baexemple ko bible elobi na biso l'esprit est bien disposé. Laten we niet altijd zeggen van, oh, de Bijbel zegt zelf ook van, de geest is gewillig, maar het lichaam is zwak. banolanda noka faiblesse. Als jij daar blijft, dan zal je alleen maar doen wat het vlees, het lichaam jou dwingt om te doen. ala Deutéronome ezoloba na biso soko otangi yango soko tokomi na bandako tomedite yango Maar als wij thuis zijn, laten we het allemaal lezen thuis. Een hele hoofdstuk 28. mutu oyo azotosa mapamboli oyo ya kozwa. Dan zal je het verschil zien tussen degene die de zegen die zal krijgen. Et puis na oyo akotosa te malédiction oyo ekolanda. En wat er gezegd is over degene die niet gehoorzaam
wat de vervloeking zal zijn. esengeli na biso totosa liloba Dus nzambe laten we Gods woord tozala gehoorzamen. obéissante na liloba Laten nzambe wij gehoorzaam zijn. tosala oyo azotinda biso Laten wij doen wat hij ons nde vraagt. tokomona lipamboli ekolanda Dan biso pas zullen we de nde zegening tokomona zien. résurrection kati na En mabota dan na pas biso zullen we de opwekking nde zien. tokomona restauration kati na Dan bavi na pas biso zullen we herstelling zien. nde tokomona efai ndenge ekotondisama kati na restauration Dan pas zullen wij de herstelling zien in het esengeli na feit. biso tozala bomoko Laten we één zijn. tosimba yesu masiya Laten we Jezus vasthouden. Laten we Jezus afin que tozala opheffen. restauré Zodat we hersteld parce que kunnen motu zijn. nyonso azokisatendre na Want restauration iedereen verwacht de herstelling. bien aimé toprofite na saison oyo ezoleka kati na efai Geliefde, laten we deze seizoen goed vatten. toprofite na saison oyo ya Hou restauration deze seizoen goed vast. papa na biso nzambe apambola yo vraiment God surtout na zegen point u, clé onze oyo opesi Vader. biso ya Ézéchiel 37 Vooral in deze Ezekiel 37, in deze hoofdstuk. yango nde ezali fongola oyo efongoli nyonso kati na biso Dat is de sleutel die alles geopend heeft. yango nde ezomema biso na nzela ya Dat is wat restauration ons brengt in de weg van herstelling. toprofite na moment oyo Laten wij toprofite na profiteren. mateya oyo Laten wij deelnemen aan deze mpe na saison prediking. oyo En aan deze seizoen. tokomona bachangement na bavie na Dan biso zullen wij verandering zien in tokomona onze miracle na leven. bavie na Wij biso zullen wonderen zien. d'ici fin de l'année Tot eind van dit jaar. soki toprofite na saison oyo Als wij deelnemen aan deze seizoen. soki tomettre yango en pratique Als wij deze tijd in praktijk zetten. e tosali oyo nzambe azoloba En na wij biso doen wat God ons vertelt. tokomona bavie na biso ndenge Dan zullen wij ons leven zien tokomona miracle oyo veranderen. tozoluka Wij zullen wonderen zien. restauration oyo toza nango mposa De tokomona yango herstelling die wij nodig hebben, zullen we zien. ezala yo oza no en Europe bandeko no baa na mboka kuna na feu fond ya mboka kuna bakorecevoir Ook al restauration ben je hier in Europa, jouw familie is daar helemaal ver. Ze zullen ook van die zegening pourquoi à krijgen. partir na yo okoti na esika oyo eza korestaure Alleen doordat jij bent ingegaan waar herstelling is. alors lipamboli yani ekolanda libota na Die yo zegening zal je hele familie ekolanda famille na volgen. yo mobimba Het zal je hele ntina familie afrike ekosala volgen. Tot in Afrika. alleluya bien aimé nzambe aza malamu Geliefde, God is goed. oh jésus je te lis ton adresse totangi na Job 42 verset 2 à 5 Laten we Job 42 vers 1 tot en met 5 lezen. Job 42 Job 42, verset 2 à 5 2 à 5, nous lisons au nom de Jésus. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. Quel est celui qui a la folie d'obscurcir mes desseins? Oui, j'ai parlé sans les comprendre, de merveilles qui me dépassent et que je ne conçois pas. Écoute-moi et je parlerai. Je t'interrogerai et tu m'instruiras. Mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Amen. amen Amen. bien-aimé dans le Seigneur yoka verset oyo ndenge lobi na biso reconnaissance oyo Job azalaki nango liboso ya Nzambe Kijk naar de dankbaarheid dat Job had tegenover God. après avoir komona bapasi nyonso ya monaki Nadat hij al die dingen had gezien. après avoir kolela perdre nyonso ya perdaki Nadat hij alles was kwijtgeraakt. alors ntango Nzambe atelemaki sikoyo Toen God opstond. ntango Nzambe alobaki naya sikoyo epai ya Job epai mosali na ngai Toen God zei van nu ga ik naar Job mpo na restaure ye om hem te herstellen. Job arekonetaki Job herkende. alobaki nayokaki balobaki mpo na Hij yo zei ik heb mensen horen over u spreken. sikoyo miso na nga emoni Maar nu mijn ogen hebben u. bien aimé dans le Seigneur Seigneur na biso totatolaka Geliefde, wij moeten oyo Nzambe getuigen. azosala kati na bomoi Wij na moeten biso getuigen wat God in ons eseigneur na leven biso doet. topesaka merci na oyo Nzambe aza kati na Wij biso moeten dankjewel zeggen in wat God in ons leven doet. totombolaka Nzambe na oyo azorestaure bamabota na biso Laten wij moeten God opheffen dat hij onze familie Polo gezinnen kume zonge herstelt. pa na ye. Zodat alle
glorie, Pour eer gloire doet is hem only kan Panay. keren. Alle glorie doet hem kan keren. Nzamba za malamu. God is goed. Tobeteli Yesu maboko. Laten we voor de Heer applaudisseren. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur Zullen we Jésus? applaudisseren voor de Gloire Heer? à Jésus. On acclame le Seigneur pour We applaudisseren de Heer voor de la restauration. herstelling. Gloire à Jésus. Glorie tot Jezus. Que Dieu soit loué. Laat God opgeheven zijn. Comme nous avons dit, Zoals wij gezegd hebben, que nous sommes là we zijn hier pour que chacun de nous soit capable de partager avec nous ce que Dieu a mis en lui. zodat God in staat kan zijn om met ons te delen wat God in hem gezet heeft. Et que Dieu bénisse Maman Yvette God zegen mama Yvette, parce qu'elle est venue nous montrer encore la même clé zij is met dezelfde sleutel gekomen qu'on nous a donnée le dimanche passé. dat zondag gegeven is. Et il nous a montré l'auteur de la restauration. Ze liet zien wie is degene Celui qui die peut de rebâtir herstelling encore geeft. sur les anciennes ruines. Hij die nog kan bouwen, verder kan bouwen. C'est Jésus. Het is Jezus. Il nous a montré la vie, elle nous a montré la vie de quelqu'un qu'on appelait Lazare. Ze sprak over het leven van iemand die Lazarus genoemd werd. L'ami de Jésus. De vriend van Jezus. Là où Jésus partait pour manger, De plek waar Jezus heen ging om te eten. il y a même sa sœur, la Bible dit qu'il y avait oint le pied de Jésus Ze spraken zelfs over de zus die de voeten van Jezus had gezet. avec ses cheveux et il avait mis le parfum sur lui. Met de haren en ze hadden parfum over Jezus verspreid. Mais c'est dans la même famille Maar het is uit datzelfde familie que le malheur est arrivé. dat ellende was gekomen. Donc, il peut y avoir que quelque part, si Jésus est là, Dus het kan gebeuren, ook al is Jezus ergens, le malheur peut arriver aussi. dat ellende ook kan komen, problemen kunnen ook komen. Quand vous lisez encore la Bible, il était dans la barque. Wanneer je de Bijbel leest, je ziet het verhaal dat hij in de boot zat. La Bible dit que Dieu, il ne sommeille ni ne dort. De Bijbel zegt dat God slaapt niet en wankelt niet. Mais physiquement, la Bible dit, Jésus dormait. Maar de Bijbel zegt Jezus sliep. Est-ce que vous pouvez voir, je ne sais pas, tel que nous sommes là, même si tu as le sommeil et qu'on jette un peu d'eau sur toi, est-ce que tu peux continuer à dormir? Ook al heb je slaap, ook al slaap je als er water over je heen gooien, zal je dan blijven slapen? Mais la Bible dit, l'eau commençait à envahir la barque, mais Jésus dormait. Maar de Bijbel zegt water kwam over de boot heen, maar Jezus bleef slapen. Dieu ne sommeille, il ne sommeille ni ne dort. God slaapt niet. Mais Dieu dans la chair humaine, Maar on God dit qu'il dormait malgré que l'eau in het remplissait la vleeselijke barque. lichaam, de Bijbel zegt dat hij sliep terwijl het water over de boot heen kwam. C'était seulement question de le réveiller. Het ging Mais alleen lui ne dort pas. maar om hem wakker te maken, maar hij slaapt niet. Il voulait tester Hij la foi sliep niet. des Hij wil hommes qui alleen étaient maar avec het lui. geloof van de anderen in proef zetten. Et c'est la même chose avec Marie et Marthe. Het is hetzelfde Maria en Martha. On a donné le parfum. Ze hebben On a essuyé parfum ses pieds gegeven. avec les cheveux. Ze hebben de Il vient manger chez voeten nous. schoongemaakt Mais met het haar. malheureusement, notre frère Hij is bij est ons mort. komen eten, maar jammer genoeg is onze broer dood. L'unique de la famille, l'oncle des enfants, De enige, est mort. de enige in de familie is dood. Alléluia. Amen. Et ce n'était pas n'importe qui, c'était celui qui l'aimait. Quand la Het was Bible niet dit, zomaar iemand. Het is Jésus degene die hij aimait lief had. Lazare. Ce Wanneer de n'est pas Bijbel l'amour zegt du monde. dat Jezus hield van Lazarus. Het is niet de liefde voor de wereld. C'est l'amour agapao, l'amour de Dieu. Het is Gods liefde. L'amour sans intérêt. Het is een liefde
zonder dingen On te dit willen van Jésus een aimait andere. Lazare. De Bijbel zegt Jezus hield, had Mais Lazarus. Lazare est quand même mort. Maar Lazarus is toch dood Donc tu gegaan. peux être celui que Dieu aime. Je kan iemand zijn die God lief Tu heeft. peux être là avec Dieu. Je kan met God zijn. Mais Dieu peut permettre aussi Maar God kan ook de toestaan. tester ta foi par un problème. Kan ook jouw geloof testen door middel van een probleem. Mais ton problème c'est quoi? Maar wat is dan jouw probleem? D'envoyer le messager non chez le médecin, Jouw mais probleem d'envoyer le is- messager, c'est Jésus qui aimait cet homme-là. Jouw probleem is een boodschapper te sturen naar Jezus die man lief had. La Bible dit que le malheur atteint souvent les justes, De Bijbel zegt de ellende komt vaker bij de rechtvaardigen. mais l'Éternel Maar de Heer, l'en délivre die bevrijdt ze. toujours. Die bevrijdt ze altijd. Ils ont envoyé le messager Ze hebben een boodschapper Chez qui? gezonden. Naar wie? chez celui qui s'appelle la résurrection Naar et degene la vie. genaamd Maintenant, toi et moi, wekker quand nous van avons het des leven. problèmes, Dus jij en ik, À wanneer qui we nous problemen envoyons nos hebben, messages? naar wie sturen we onze boodschappen? chez la maman, Stuur je boodschap Chez naar le je papa. moeder, naar je vader, chez l'oncle, naar chez je le oom, féticheur, naar de chez le heksen, magicien. naar de La Bible dit ils envoyaient De Bijbel zegt ze zonder des messagers pour dire à Jésus, mensen om tegen celui que Jezus toi te tu zeggen, aimes hij est malade. die je lief heeft, is ziek. Quand tu as un problème, Wanneer je een probleem hebt, envoie seulement le message. stuur alleen maar de boodschap. Notre message n'a plus besoin d'envoyer les gens. Va parler avec Dieu. Regarde, celui que tu aimes, mon corps est malade. Dus nu hoef je niet meer iemand te sturen, maar je kan zelf met hem gaan praten. Zeggen van, oh, het lichaam, mijn lichaam die u zo lief heeft, is ziek. Alléluia. Regarde les enfants que tu m'as donnés. Ils ont un problème. Kijk naar de kinderen die u mij gegeven heeft. Regarde mon église a Hebben un een probleem. problème. Kijk naar mijn kerk heeft een probleem. Regarde mon pasteur, mon frère, Kijk ma naar soeur mijn pastor, est naar mijn broeder, malade. mijn zus Qu'est-ce is que ziek. toi tu dis, Wat Jésus? zeg je? Wat zegt u, Jezus? Il faut envoyer le messager Jij moet de boodschap. chez le maître. Iemand stuurt naar de meester. Et Jésus est devenu, il reste encore 2 jours. En Jezus, in plaats van gelijk te komen, hij bleef nog 2 dagen. Après 2 jours, Na 2 dagen, il attend seulement la mort. hij wachtte op de dood. Et il dit maintenant, allons réveiller notre ami. En hij zegt, laten wij Het nu is onze niet vriend goed dat wakker maken. Ami na yo pena kufi. Oh, jouw ware Oyo vriend kendo zeli is lisusu. dood gegaan. In plaats van gelijk te gaan, blijven. Ze zullen zeggen, oh, je bent een heks als je in onze tijd was. Ze zullen u stenigen. Il était malade. Hij was ziek. Au lieu de le réveiller, de In le plaats guérir, van hem tu wakker attends te encore maken. 2 jours et puis tu viens au deuil. Nakene na la museme bakobengana babetu mabanga. Hij wacht nog 2 dagen, maar als je komt, ze zullen je stenigen. Ze zullen je slaan. Et j'ai aimé ce que maman Yvette a dit. En ik vond het leuk wat mama Yvette zei. Dieu est le maître des temps. Et God is de meester van tijd en omstandigheden. il ne voulait pas venir avec les juifs au même moment. Hij wil pour niet que samen met de confusion Joden totale. komen, zodat Nana er salaki boy. verwarring kan komen van, oh, ik heb gebeden, oh, hij heeft juif gevast. boya Joden, laat jullie maar komen. bolela. Ga maar huilen, Bo rouwen. consoler ye. Ga Maar maar bo de koma na familie etierte. ontsen. Maar in de Bokola begraafplaats, msape Lazare. jullie zullen Lazarus niet wakker maken. Il y a des choses que Dieu laisse. Er zijn dingen dat God toestaat. Il peut se lever le même jour. Hij kan op dezelfde dag Il peut opstaan. guérir le même jour. Hij kan ook op dezelfde dag Il peut genezen. bénir le même Hij kan ook jour. op dezelfde Il dag peut élever quelqu'un le même Hij kan jour. ook iemand op Il dezelfde peut te dag faire marier le même Hij jour. kan je ook op dezelfde Mais dag il donne laten encore trouwen. le temps Maar hij pour geeft que de les gens tijd. parlent. Zodat mensen Pour que les gens se kunnen présentent. praten, zodat Pour que mensen les gens te kunnen komen, consolent. zodat Pour que mensen jou chacun kunnen d'eux puisse troosten, échouer zodat anderen afin kunnen qu'il se lève mislukken, le dernier.
Zodat hij als Comme Job a laatste dit, gaat staan. mon Zoals rédempteur, Job zei, il ne mijn se lève pas verlosser avec les Juifs staat niet au samen met de même moment du Joden terme. op. Il ne vient pas au même moment Hij avec les komt niet Juifs. op dezelfde Il attend tijd que les als de Juifs Joden, viennent. maar hij laat de Il attend la Joden consolation du chef de Hij quartier. laat de Il attend mensen les policiers. Il attend les autorités. Si tout le monde est déjà passé au terme, maintenant lui se lève encore. Il dit alors le réveiller. zou komen en degene weer tot leven brengen. Il laisse le temps. Hij geeft de tijd. Il donne le temps. Hij geeft tijd. Allez-y, regardez-lui. Van ga. Il est déjà mort. Hij is al Ce que dood. Dieu dit, c'est quoi? Wat zegt God? Il va permettre les gens Hij zal mensen de toestaan constater réellement que tu étais mort. om te Ils kijken, ont déjà vu, oui, dat il je est déjà werkelijk mort. gedood bent. Même Dat les je sœurs bent al dood. disent, il fait 4 jours. Ils Zelfs ont de dit qu'il zuster. était mort. De zus zei, het is al Maintenant, lui, il de dit, alors vierde le dag. réveiller. Maar Il alleen hij viendra kwam au op moment où les gens ne sauront plus quoi faire avec toi. C'est le moment que Dieu viendra pour recommencer la chose que les gens ne peuvent pas faire dans ta vie. Het is op het moment dat de anderen niks meer kunnen. Het is op dat moment dat de Heer zal komen en iets zal beginnen in je leven. Et j'aime, c'est pourquoi je vais écouter beaucoup. Daarom wil ik veel Vous me luisteren. donnez beaucoup de révélations. Ik krijg heel Les veel amis du bonjour, openbaring. De vrienden van goede dagen. ses sœurs propres, sans. Zijn echte, zijn ware zus. Seigneur, Here, il sent déjà. hij stinkt al. Ça fait 4 jours Het is al 4 dagen qu'il est là-bas. dat hij daar is. Mais nous sommes ses sœurs. Maar wij zijn zijn zus. Il est zussen. impossible que nous puissions aller là où il est. Het is onmogelijk om daar te gaan waar hij is. Et nous croyons qu'il va se ressusciter au dernier jour. En wij geloven dat hij op de laatste dagen tot leven zal komen. Regarde ce que les gens disent à propos de ta vie. Kijk wat mensen Ils zeggen over disent, je Seigneur, leven. il Ze zeggen, sent Heer, déjà comme hij il solo. stinkt al, hij stinkt al. Ça veut dire que tu ne peux pas t'approcher En de toen zeg lui. je, ik kan niet dichter bij hem komen. Il est déjà mauvais. Hij stinkt al. Elle sent déjà. Hij Il stinkt n'est al. pas bon. Hij is niet goed. Il est malheureux. Hij is Il est ellendig. stérile. Hij is Il n'est pas onvruchtbaar. quelqu'un que tu Hij t'approches. is niet iemand Parce qu'il sent waar je déjà. dichterbij kan Mais komen. le Want hij Seigneur stinkt dit, al. Maar de Heer zegt, montrez-moi là où vous laat l'avez mij mis. zien de plek waar jullie hem gezet hebben. Il sent déjà. Hij stinkt Et ça al. fait 4 jours. En het is al Il de est vierde déjà dag. là. Hij is Ça er. fait 4 ans qu'il est en Hollande. Het is 4 jaar dat Il hij n'y a in rien. Nederland is. Er is Ça fait niks. 4 ans qu'il est là. Het is 4 jaar Il n'a nu jamais été dat hij marié. in Nederland Il is. n'a Hij jamais eu is de getrouwd. papier. Hij heeft geen Il n'a jamais verblijfsvergunning. prospéré. Hij is nooit Il n'a pas de travail. Hij is nooit Ça fait des années Hij heeft geen qu'il werk. prêche. Het is Ça jaren fait nu des dat années hij predikt. qu'il fait ceci. Het is al Il n'a jaren rien. dat hij dit Seigneur, doet. il Maar sent niks déjà. gebeurt. Ça Hij veut dire qu'il stinkt n'est al. pas digne Dat wil zeggen, que tu hij is niet t'approches de lui. waardig, zodat je dichter bij hem kan komen. Mais Jésus dit, Maar Jezus zegt, montrez-moi là où vous l'avez laat mis. mij zien waar jullie hem Je gezet vais dire hebben. à quelqu'un, Ik wil tegen iemand le zeggen, Seigneur Jésus, de Heer il Jezus, ne regarde pas. hij kijkt Même niet. si tu sens déjà, Ook al stink je, même si tu sens ook déjà, al stink je, même si tu es ook malade, al ben je ziek, même si tu es sorcier, ook al ben je een même heks, si tu es magicien, ook al ben je même magier, si tu es ook al ben je prostitué, tu prostituee, sens déjà. jij stinkt Mais al. le Seigneur Maar demande, de Heer où vraagt, est-ce que vous l'avez waar mis? hebben jullie hem Quelle gezet? est la qualification Wat voor que vous lui kwalificatie avez hebben jullie hem donnée? gegeven? Quelle est la place que Waar vous is lui de avez plek dat donnée? jullie hem Mais gegeven moi, je hebben? vais le Maar ik réveiller. wil weer wakker Dieu va worden. te restaurer. Et failli, Dieu va te réveiller. Et failli, Dieu va te lever. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jezus Christus van Nazareth. Il sent déjà. Hij stonk al. Quel niveau de cachet. Wat een niveau, wat een benoeming, La wat een propre famille, naam. propre Zijn famille. eigen familie. Bana obobotama na bango libumu moko. Mensen
kinderen, jouw zus soki en bana na bango broeders, bakobenga noko hun kinderen zullen jou onttante noemen, maar ze geven je al een plek, een naam. Want jij stinkt. azolumba deja Hij yawe stinkt al. okende te Oh Heer, ga niet daarheen. écoutez Ga niet dichterbij, luister. Marie et Marthe Marie en ils Maarten, ne savaient pas qui était Jésus. ze wisten niet wie Jezus was. Il dit je suis la résurrection. Hij zei, ik ben de opwekker en het leven. Ça veut dire quoi? Wat wil dat Je zeggen? suis la restauration. Parce que Ik ben la de résurrection hersteller. veut dire Opwekking wil ramener zeggen, quelqu'un iemand qui brengen était dans les morts die à la in vie. de dood was, weer tot leven. Église, Gemeente, vous avez écouté ce que la sœur a dit. jullie hebben gehoord wat de zuster zei. Profitez ce moment. Neem deze moment. Moi, je me demande Ik vraag me af, si Dieu est capable de ressusciter un mort. als God in staat is om een dode weer tot leven te brengen. Mais comment Dieu ne peut pas être capable de changer la vie de quelqu'un? Hoe kan dan God het leven van een persoon niet veranderen? Comment Dieu ne peut pas être capable de pardonner quelqu'un, de restaurer? Hoe kan God niet in staat zijn om iemand te vergeven, te herstellen, te bevrijden? Waarom? Waarom maken we God klein? Alléluia. Amen. Ne regardez pas la vie des gens comme vous le voyez. Kijk niet naar mensen zoals je ziet. Ik heb altijd gezegd. Ma femme est là. Mijn vrouw is er. On était ici derrière la gare. We waren daar achter het Je n'avais pas de papier à l'époque. Hij had geen verblijfvergunning. C'est elle qui payait la maison. Ik betaal het huis. Un homme de Dieu est venu la nuit à la maison Een man van God kwam 's nachts pour me dénigrer. om mij te spotten. Je vous dis, j'avais pleuré. Ik ging huilen. Il a sonné, Hij kwam thuis. il est venu. On était avec d'autres frères. We waren daar met andere broeders. Frère tel Hij zei, broeder dit. et madame tel venez. En mevrouw dit, kom. Moi, j'étais là au salon. En ik was daar in de huiskamer. Je me demandais qu'est-ce qui se passe. Ik vroeg me, wat gebeurt er? L'homme dit à ma femme, De man zegt tegen je mijn suis vrouw, venu juste ik ben alleen gekomen voir un peu la situation de la maison om te kijken hoe het hier et gaat. comment est-ce que tu es en train de payer. En hoe je het huis aan Et het puis betalen je bent. dois retourner. En dan ga ik weer weg. J'ai demandé à ma femme, qu'est-ce qui se passe? Ik vroeg aan mevrouw, wat Même is si je er? n'ai pas de papier, même si je ne paye pas la Ook al heb maison, ik geen verblijfsvergunning, betaal ik het huis. Kan hij niet met mij praten, jouw man? pendant que je te dis, je ne sais pas là où il est. Terwijl ik spreek nu, ik weet niet waar die man is. Il a disparu de la Hollande. Hij is uit Nederland verdwijnen. Et même de l'évangile aussi. Ook van de evangelie. Il y a des choses Er zijn dingen que Dieu fait, dat God doet. ça ne vient pas des hommes. Het komt niet van de mensen. Vous voyez ça? Zien jullie? Là où elle a lu la Bible, moi j'étais Waar pas zij là. de Bijbel gelezen heeft, was ik er niet. Là où Dieu lui a parlé, moi Waar j'étais God pas het là. aan gesproken heeft, was ik er niet. Mais elle est venue nous amener le Maar message. zij kwam met de boodschap, La restauration. de herstelling. Seigneur, il sent déjà. Hier, hij stinkt al. Il sent déjà. Hij stinkt al. Et Jésus dit, En Jezus zei, et je te dis, si tu crois, als je gelooft, tu verras quoi? wat zal je zien? La gloire de De glorie van God, Gods le glorie. problème de l'église. Het probleem van de kerk. L'église croit De kerk gelooft aux démons, aan demonen, aux magiciens, aan magieën, aux sorciers. aan heksen. Mais l'église ne croit pas à la puissance de Maar Jésus-Christ de de Nazareth. kerk gelooft niet in de macht van Jezus Christus van Jésus Nazareth. dit, Jezus zei, votre frère jullie ressuscitera. geloof. Oh, nous savons. Nous savons. Au dernier jour. Jullie geloof zal weer tot leven brengen, maar hun Ils ont zeiden limité. nee. Eux-mêmes sont partis Op même het dans les einde temps. des tijds. Ils sont devenus des omniscients, Hun zijn omnipotents, zelfs naar het omniprésents. einde des Nous tijds savons au gegaan. dernier. Ze zeiden, we weten aan het einde des tijds. Aan het Dieu est einde. devant la personne God qui dit au staat voor dernier. jullie en jullie zeggen aan het einde.
effailli. Si vous connaissez le temps que Dieu est en train de nous visiter. Efai, als je wist de tijd dat God ons aan het bezoeken is. Ça ne sera plus le temps des blagues. Dan zal er geen tijd meer om grapjes te Dieu parle. maken. God spreekt. Dieu parle. God spreekt. Il médite la Bible. Lees de Bijbel. Même les Juifs disent. Zelfs de Joden zeiden. Lui qui a résisté, il a ouvert les yeux des aveugles. Hij die de Ah, ogen van de blinden geopend heeft, kon hij dan niks doen, zodat deze man niet dood kan gaan? Hij die bidt. Kon hij dan niet iets doen zodat dit niet gebeurde? Ik wil je één ding vertellen. Als God zijn naam wil verheerlijken, dan zal hij toestaan dat dingen gebeuren. Ni Marie et Marthe ne peuvent pas stopper. Dingen dat Maria en Martha en de Joden dat niet kunnen tegenhouden totdat hij zijn naam verheerlijkt. Amen. Et qui veut, moi j'ai vu ici un homme de Dieu venir. Hij zag een man van God komen. Sois courageux. Hij zei, wees Moi moedig. aussi j'ai perdu que les gens dans mon église. Ik heb ook mensen kwijtgeraakt in mijn kerk. Nu is het uw beurt. Ik zei, de beurt van wie? Le tour de qui? De beurt van wie? Par rapport à quoi? De beurt van wie? Il a dit si. Hij kwam hier en zei dat. J'ai dit non. Ik zei nee. Tout ce que Dieu permet dans ta vie, Alles wat God toestaat in je leven, à moins que tu ne sois pas chrétien. behalve als je geen christenen Mais bent. si tu es chrétien Maar als je echte et christenen que Dieu bent, permet quelque chose en d'arriver, God staat iets toe in je il leven a om te une leçon. dan heeft hij een les. Il veut que tu tires la leçon, Hij wil dat je een la les van hem synthèse, que uittrekt. tu comprennes sa volonté et que sa gloire. Hij wil dat Lui je zijn revient. wil begrijpt, zodat de wil naar hem toe kan gaan. Lui qui ouvrait les De yeux des glorie, aveugles. de eer. Hij die de ogen van de blinden Lui opent. qui prie. Hij die bidt. Pourquoi il ne voit pas ça? Waarom gebeurt Pourquoi dingen die Dieu ne niet fait pas leven? ça? Waarom doet God Dieu, dingen dat quand niet? il veut visiter son Wanneer peuple, God zijn volk wil il n'avait bezoeken. pas seulement besoin de Lazare. Zij hadden niet alleen Il Lazarus avait nodig. besoin de ceux qui ne croyaient pas en lui, Maar hij qui had ook croyaient au travers de la mensen résurrection de nodig die Lazare. in hem, die niet in hem Quand Dieu geloofden, va om te agir gaan dans ta geloven vie, via Lazarus. c'est pour que les gens voient Wanneer que Jezus, tu as un Dieu qui a créé le ciel et la terre. wanneer God in je leven gaat doen, is zodat anderen ook gaan geloven dat er is een God die de hemel en de aarde geschapen heeft. C'est pour sa gloire. Alles is voor zijn glorie. Tout ce que Dieu fait, c'est pour sa Dus gloire. alles wat God doet is voor zijn glorie. Et tout ce que nous devons faire En alles wat wij moeten doen, doit être pour la gloire moet voor de du glorie nom de Jésus-Christ. van de de naam van Nazareth. Jezus Christus van Nazareth. La Bible dit tout De ce que Bijbel vous faites zegt, en acte alles wat jullie doen met et daden en parole. en met woorden. En acte Alles wat jullie doen met et en daden parole. en woorden, Soit pour la gloire de laat het Dieu. voor de glorie van wie zijn. Maintenant, regarde tes actes, Maar nu kijk naar je daden, regarde tes paroles. kijk naar je woorden. Est-ce que tu fais pour la gloire de Jésus? Dingen die je doet, doe je dat voor de glorie van Jezus. Que Dieu bénisse notre soeur. Laat God onze zuster On peut zegenen. acclamer le Seigneur. Kunnen we applaudisseren, voor de Heer applaudisseren. Oui, il y aura la restauration. Ja, de herstelling zal Oui, er zijn. celui que Jésus aime ressuscitera. Degene die Jezus lief heeft, zal weer tot leven Même komen. si tout est déjà mort, Als Jezus jou lief heeft, ook al is alles dood, de herstelling zal er komen. on va prier. Laten we gaan bidden. Prie pour que Dieu bénisse Maman Yvette. Bid zodat God met mij werd zegent. Prie pour que Dieu bénisse ton frère qui a Bid côté zodat de toi. God Ne je prie pas pour broer, toi. jouw zuster Ne prie zegent. pas pour toi-même. Bid niet voor jezelf. Prie pour celui qui est à côté de Bid toi. voor même degene celui qui die n'est pas naast là. je is of degene die niet Dis à gekomen Dieu is. Zeg tegen de de le Heer bénir, om hem de te ressusciter zegenen. leur vie. Om hun leven te zegenen. Om hun leven te veranderen. Prions. Laten Au we nom de bidden. Jésus-Christ In de de naam van Nazareth. Jezus Christus. Seigneur éternel, Dieu Tout-Puissant, merci Seigneur pour la résurrection.
Oui, tu nous as montré la restauration. La famille qui t'a accueilli, la famille qui t'a recevé, la famille que tu fréquentais, mais le malheur est arrivé quand même. Mais Seigneur, oui, la Bible dit, le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Comme tu as ressuscité la vie de Lazare, même ses sœurs ne croyaient pas en lui. Même ses sœurs donnaient des dates ultérieures. Même tes sœurs donnaient des époques qui viendront. Mais toi, tu avais l'agenda que Marthe et Marie ne savaient pas dans ta main par rapport à la vie de Lazare. Il y avait un agenda caché. Voilà pourquoi je prie maintenant pour mon frère, ma soeur, ici présent dans la salle, que l'agenda que tu as préparé par rapport à leur vie, Seigneur, je te prie que leur vie change. Comme tu peux changer la vie d'une prostituée, tu nous as montré que tu as changé la vie d'un fou. Aujourd'hui, tu nous montres encore que tu as ressuscité un mort. À combien plus forte raison? Oui, nos maisons, nos enfants, nos affaires, nos études, notre église. Oui, Dieu Tout-Puissant. Oui, si nous croyons que les gens qui marchent dans le mal, si nous croyons que le mal peut détruire, à combien plus forte raison que nous ne puissions pas croire que notre Dieu est capable de ressusciter même un mort, de changer la vie d'un fou, de changer la vie d'une prostituée, de ressusciter même les os qui étaient desséchés. Notre Dieu a donné la vie. Oui, Seigneur, je te prie pour que tu changes la vie de ma soeur. Change sa vie. Transforme la vie de mon frère. Transforme la vie de l'église. Nous voulons te recevoir. Nous voulons vivre ta gloire. Nous voulons voir la restauration dans nos maisons. La restauration des cœurs. La restauration des pensées. La restauration de nos âmes. La restauration de nos paroles. La restauration de ce que nous regardons, même au travers de nos yeux. La restauration de notre écoute. Parce que Seigneur, quand nous écoutons ta parole, la foi vient de ce que nous écoutons. Mais à tout moment que nous venons ici, restaure nos oreilles, restaure nos cœurs, restaure nos bouches par les paroles, restaure nos yeux par ce que nous regardons. Papa, nous avons besoin de la restauration. Change nos vies et que nous soyons capables toujours d'envoyer les gens venir te dire Jésus. Oui, la chose que tu aimes est détruite. Viens ressusciter cela. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Alléluia, on acclame le Seigneur, gloire à Jésus.